De eikeltjes liggen er verbrand bij en de verkoolde bomen zorgen voor een naargeestige sfeer. Het bos, waar altijd zoveel leven te ontdekken was, is zwart geblakerd en de eikels knisperen onder de voeten van Henk. Huilt nou je hart? Nou, ik vind het geen prettig gezicht, laat ik het even zo zeggen. Een gebied waardoor we zijn opgericht, waar we altijd mee bezig zijn geweest. Dus in die zin doet het wel pijn. Henk is een van de weinigen die het getroffen gebied in mag. Voor bezoekers is het streng verboden. Bij de ingang staan borden en zijn de sporen nog zichtbaar van de brandweerwagens. Maar nu, een wandelingetje maken door het gebied is levensgevaarlijk. Onder die grond smeulen die wortels weg. En dus we hebben heel veel bomen, niet alleen bij die jeneverbestruelen, maar ook bij de dennenbomen, die als het ware de wortels zijn weggeschroeid. En als je er tegenaan zou duwen, zouden die omvallen. Nu is echt het belangrijkste veiligheid. We hebben niet voor niks een helm op. En in het sombere landschap doemt er ook hoop op. Een soort oase tussen de zwarte silhouetten. Ja, dat is ongelooflijk. We staan midden in het gebied, alles om ons heen is verbrand. En dan staat hier nog een jeneverbes en wat heide. Ja, ik vind het wel een plekje voor hoop en troost, zou ik zeggen. Dus dit doet mij wel goed. Hier zit ook bessen aan, die kunnen zich wel weer natuurlijk gaan verspreiden. Eind september, begin oktober wordt waarschijnlijk het gebied weer opengesteld voor publiek. Het onderzoek naar de oorzaak van de brand loopt nog. Het zou wel erg zijn als het aangestoken is. Ja, maar daar houden we wel heel bewust rekening mee.